Ja? Ja. Oké, hoe vet is dat? We hebben gewoon Elijah hier in de studio. We gaan zo meteen met hem in gesprek. Het is echt te vet, want hij reist overal naartoe. States, Ghana, Nederland. Hij werkt met hip-hop, dance, alles. Gospel schrijft hij zelf. En op het eind zegt hij nog even dat hij vorige week in L.A. was. En daar heeft hij echt heel veel over te vertellen. Luister naar zijn passie en zijn muziek en de gospel. Elijah. Ja, dat is de eerste achter. Ja, ik kan nooit met twee opnemen. Wauw. Elijah, welkom. Gek dat je er bent. Dankjewel. We hebben net gekeken naar je en je was eigenlijk in best wel een intieme setting. Klopt. Waarom deze setting? Nou ja, dit zijn best wel persoonlijke nummers. Daarom besloot ik ook om even wat anders te doen. Ik kom natuurlijk ook voornamelijk uit de live scene, altijd met bandjes gespeeld, et cetera, et cetera. Ook groot, ja. grote podia. Ja. Maar daarom wilde ik, gewoon voor deze setting wilde ik gewoon meer focussen op de message eigenlijk. Ja. Now I'm the star of the circus, but it needs nothing without you. I wonder if it's worth it, 'cause I'm lonely. En toen dacht ik, dan maar gewoon alleen met vocalisten en toetsen. Ja, en niet zomaar mensen, want wie had je meegenomen? Kimberly Janice, Alta Gracia en Robin Louis Wong had ik bij me. En ja, ze klinken gewoon echt heel tof bij elkaar. En werk je vaak met hen samen? Ja, maar vaak meestal doen we dat zeg maar in verschillende settings. En nu is het echt de eerste keer dat ik ze bij elkaar zeg maar, heb kunnen krijgen om dan een projectje te doen. Dat wel. Ja, want het is interessant, want jouw cv is eigenlijk te groot om op te noemen. Je hebt echt met werkelijk waar enorm veel artiesten gewerkt en zo, maar altijd heel erg ook als een humble hero. Altijd Geef eens wat namen voor de kijker en de luisteraar. Zo, dat durf ik. Ja, En wat schiet jij als eerste te binnen? Ja, een Alain bijvoorbeeld, of een Frenna, of een Typhoon, inderdaad, Rutja Kort. Nico en Vince. En word je dan gevraagd om alleen Hammond of piano te spelen of ook te zingen? Ik heb altijd zeg maar een andere functie bij elk ander artiest. En dan bouwt het altijd op naar meerdere dingen. Dus ik kom altijd op een andere manier soort van erbij. Dus bijvoorbeeld bij Typhoon. Nou, de eerste keer dat ik met hem werkte was voor Alles is Gezegend. En toen mocht ik daar koortjes mee zingen. En mee arrangeren met hun, met Rachel en Jorginho. En toen later zijn we dus de studio ingedoken, hebben we dus aan zijn laatste EP gewerkt, ook met hem natuurlijk. Bij sommige andere artiesten kom ik erin als een koordirigent. Soms maak ik dan vocale arrangementen. Zo heb ik dan bijvoorbeeld bij Ronnie heb ik dan op zijn album alleen vocale arrangementen gemaakt. En dan soms gewoon echt als bandleider. En dat varieert dan ook weer per artiest. En als jij die arrangementen maakt, zoals nu ook met het koortje van 3, geef jij ze dan de noten? Precies, of vinden ze het ook zelf? Of ben jij degene die ik schrijf het niet uit. Ik werk dan meestal met Dropbox, dus ik zing de partijen zeg maar in. En je zingt alle partijen in? Ja, ik zing alle partijen in. En dan meestal als ik zeg maar een nummer heb gemaakt, heb ik de zangpartijen al ingezongen zeg maar. En dan is het heel makkelijk en dan stuur ik gewoon per partij dat naar de mensen. Ook omdat natuurlijk met zang heb je ook te maken met, ondanks het feit dat je misschien weet wat je moet zingen, moet je ook weten hoe. Dus heb je natuurlijk ook met heel veel dynamiek te maken en dat soort dingen. Dus dan is het beter als je echt kan horen hoe iemand dat doet. Dat is heel vaak dan voor andere artiesten. Maar hoe is dat nou voor... Want je maakt ook zelf gewoon hele vette muziek. We hebben net wat natuurlijk gehoord. Thanks. Ik vertrouw er eigenlijk niemand met me. Gewoon argwanend. Ja, nee, maar echt. Want kijk, als ik een track voor iemand anders maak... ik hoor gewoon iets, ik vind het tof. En als die artiest zegt van ja, ik vind het tof, dan oké, klaar. Ja. Maar nu maak je iets voor jezelf en dan ben je bang dat, zeg maar, dat mensen aardig gaan zijn en niet eerlijk gaan zeggen dat ze het wel of niet tof vinden. Dus dan wordt het opeens heel persoonlijk. Dus dan vertrouw je niemand meer als iemand zegt van, dan denk je ja, maar vind je het echt nice? Maar hoe kom je daar dan achter? Want... Nou ja, ik merk toch, dus een producer waar ik dus mee werkte, Spanker heet hij, daar werkte ik dus voor mee. We werkten dus samen aan het album van Frenna, wat hij onlangs heeft uitgebracht. Hij kwam dus met een punt waarbij ik dacht, oké, dit slaat echt, dit begrijp ik. Want hij gaf dus aan, op het moment dat ik het dus mijn muziek voor hem afspeelde,
ik kon niet echt aan hem peilen wat hij ervan vond. Want hij is echt zo'n guy die niet echt veel... die niet veel zegt en ook niet veel... Dus je merkt gewoon niet wat hij er echt van vindt. En hij gaf toen aan van ja, maar ik had ook niks anders verwacht. En toen dacht ik van oké, ik snap niet wat je bedoelt. En hij gaf dus aan van ja, hij vindt... We werken nu best wel lang in de industrie samen. En op een gegeven moment is er wel een reden waarom je dan telkens weer een job krijgt, zeg maar. Ja. Dus eigenlijk op een gegeven moment wordt het gewoon een kwestie van smaak. Van oké, is dit wel voor mij of niet? Alleen gelooft hij wel dat je dan niet met iets slechts kan komen meer. Omdat je... Hij gelooft in de kwaliteit. In de kwaliteit die je al hebt. Anders was je niet... Ja, anders was je niet in die hoek. Heb jij jij komt vanuit de gospel ook? Ja, zeker. Heeft je dat ook gevormd in de muzikale zin? Zeker. Nou, zeg maar, heel veel mensen zijn zeg maar oh happy day gewend. Ja. Maar als je het over gospel de genre hebt, zeg maar, dan is het super divers, zeg maar. Dus, ja, want neem ons even mee. Hoe zag dat er nou ja, je hebt artiesten als Martha Munizi, die komt echt, haar muziek is echt gebaseerd op Latin music, zeg maar. En dan heb je iemand als een Doobie Powell, zijn muziek is echt gebaseerd op een neo soul, zeg maar. Je hebt Hillsong bijvoorbeeld. Dat is gewoon echt contemporary music, maar dat komt best wel dicht bij de popmuziek. Yeah. En dan heb je natuurlijk de traditional African American music. Yeah. Dat komt best wel dicht bij country ook wel. Ja, je hoeft niks te veranderen. Het gaat nee. Nee, dat is maar. Je begint eigenlijk op een andere keer nu. En je zong in een koor of was je toen al aan het spelen? Ook? Nou ja, mijn vader die leerde me natuurlijk mijn eerste akkoorden. En toen, waarom is dat natuurlijk? Je vader was muzikant? Mijn vader was muzikant. Ja, hij speelde drums, bas, gitaar. Maar hij was ook predikant, dus hij kon het niet allemaal alleen. Dus toen had ik hem dus gecheckt van hey, ik wil het wel leren. En toen leerde hij me de eerste akkoorden. Op een gegeven moment had hij het zo druk, gaf hij aan van ja, ik kan je alleen maar meenemen naar de diensten waar ik predik. En dan kan je achter de toetsenisten gaan staan en kijken wat zij doen. Ja. Nee, dat is wel gruwelijk. Dus je had gewoon de hele tijd kon je checken? Ja, ik kon checken. Wat er voor je gebeurde? Gewoon. Ja, alleen gezien de situatie kon ik niet oefenen, zeg maar. Dus ik moest wachten tot de volgende zondag. Om het in de kerk dan. En heb jij vanuit je verleden van je vader als predikant, heb je daar ook teksten meegekregen? Vanaf kleins af aan heb ik heel veel dingen van hem meegekregen. Dat heeft dan wel een beetje ervoor gezorgd dat als ik muziek maak, dat ik dan wel iets wil maken wat iets betekent, zeg maar, en waar iemand wat aan heeft. Bepaalde teksten van rappers kunnen bijvoorbeeld heel heavy zijn. Ja. En dan kan dat tegen jouw geloof indruisen. Ja. Laat je zeggen van, dat doe ik niet, daar kan ik niet mee... Nou, ik zit vaak in een dienende positie bij een andere artiest. Ja. Dus kijk, de vraag is, als ik mijn eigen muziek ga maken, ga ik dat niet doen. Nee. Maar als ik op dat moment een dienende factor heb, zeg maar, dan werk ik voor dan doe ik dat voor die artiest. Ik schrijf die teksten niet, maar ik maak wel de muziek. Als dat de keuze is voor de artiest om dat te doen, then that's on him or her. Cause ain't nothing that you can't say to me. Whoa, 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 whoa. And when you're down, low, put your faith in me. Alles wat ik voor een artiest maak wat diegene niet wilt. Hou je gewoon zelf. Ja, kort geleden was ik in L.A. Een paar dagen terug, ik denk een week geleden. Tuurlijk, nee, ik begrijp het. Ja, sorry. Was ik in L.A. Ik kwam even... ik mocht dus... Ja, ik werd dus gevraagd, want het schijnt dus dat een Amerikaanse artiest met Davido, een Afrobeat-artiest, een album gaat maken. En ik werd daar dus voor gevraagd om muziek te maken. Het is toch wel dat je dat niet eens vertelde, maar dat is toch... Ja, dat is wel heel tof. Ja, maar dit is weer die humbleness. Ja, het blijft maar... Ja, dat is wel heel tof. Dus ik mocht dus met die schrijvers van de artiest werken en nu nog steeds dan gewoon online. En ja, daar heb ik dus een nummer gemaakt. Maar ja, als je het niet neemt, dan is het voor mij. Dus, en daar waren ze allemaal dit klinkt bijna alsof je het hoopt. Deze song is heel goed gewoon. Ja, maar either way, it's a win. Dus voor mij maakt het. En hoe was het om daar te zijn dan? Superleuk. Ja? Het is, de work ethic is gewoon, ze werken gewoon heel anders. Ze hadden gewoon iets van 3 sessies op een dag. Ze waren gewoon veel sneller, ook in keuzes maken met wie ze wel, wie ze niet gaan werken. En daar moest ik ook echt heel veel van leren. Maar je vindt het echt wezenlijk anders dan hier? Het is heel anders, het is heel anders. En ook,
iedereen is ook echt muzikaal in de sessie. Je hebt, in Nederland is er vaak wel verschil, zeg maar. Daar heb je specifieke muzikanten bij en dan heb je een producer die heel technisch is. Ja. En maar daar heb je gewoon producers, engineers. Iedereen kan gewoon spelen, dus je hoeft je niet speciaal te voelen. We maken het gewoon samen. Ja, precies. Ja. En die eigen muziek begint nu eigenlijk dan heel belangrijk voor jou te worden, of niet? Zeker wel, zeker. Ja, het wordt ook steeds interessanter, omdat ik groei ook telkens zelf als persoon. Je merkt opeens dat je met bepaalde dingen zit waarvan je denkt van, oh ja, wist ik niet. Wat voor dingen zit je dan mee? Nou ja, ik weet nog dat ik ooit een nummer maakte, dat ik dus met een songwriter, hij schrijft ook heel veel voor Typhoon Fries. En dat nummer ging over het feit dat ik bijvoorbeeld, stel dat ik de AVA's uitverkoop, bij wijze van spreken. Maar dan niet over dat, maar over het gevoel wat je hebt wanneer je dan naar huis gaat. Eigenlijk het belangrijkste voor mij dan op dat moment is het moment wat ik met mijn moeder heb wanneer ik thuis kom en er bijvoorbeeld een bordje eten staat. Bijvoorbeeld. En dan ga je nadenken over het feit van oké, inderdaad, ik ben wel vaak niet thuis. En ik besef opeens wat dat eigenlijk voor mijn ouders doet. Want ik merk dat naarmate ze ouder worden, dat ze telkens meer interactie met me zoeken, zeg maar. En me vaker bellen, dat soort dingen. En dan denk ik van, ja, ik ben wel later. En dan besefte ik opeens van, eigenlijk moet ik nu meer tijd met hem besteden. Aangezien dat misschien, you never know, op een gegeven moment niet meer kan, zeg maar. Maar dat ligt ook dan super, dit, zeg maar, meer dichtbij dan dit kun je niet komen, zeg maar. Zeker. Als je dat nu de wereld ingooit, zeg maar, met jouw muziek of zo, zeker, hoe kwetsbaar ben je dan? Ik ben gewoon heel erg van mening, maar dat komt natuurlijk ook vanuit mijn geloofsovertuiging, dat we're all the same. Dus ik heb niet het idee dat iemand mij ergens over kan oordelen, zeg maar. Nee. Omdat ik geloof niet dat iemand veel beter is en ik ook niet veel beter ben dan een ander. Dus als ik mijn gebreken als het ware laat zien, maakt dat mij niet per definitie minder of meer dan een ander. Nee. En ik vind het juist tof hoe mensen erop reageren tot nu toe. Omdat ik wil het liefst ook gewoon verhalen vertellen die mensen wel kennen, maar niet of durven te vertellen. En dan is het wel fijn als je dan hoort van oké, die gaat lekker, maar blijkbaar zit hij ook met dit. Of die. En daar, dat vind ik juist fijn om daar juist open over te zijn. Ja, mooi man. Ja, toch? Ja man. Ja? Fijn dat je er was. Oh, thank you. We zijn heel benieuwd naar je toekomstige albums. Ik spreek van meervoud, want voor mij heb je heel veel in. Veel heb je in de la liggen. Ja, ik heb er veel liggen, dat wel. Maar het komt, alles op zijn tijd. Het komt goed. Ja, thanks.